Hoi, ik ben Thomas Singh, beursbox.nl. Ik ga samen met Jack Hoogland van topaandelen.com praten over Argentinië. Een interessant land. Er is daar een president aan de macht gekomen die met een kettingzaag het podium opkwam en zei: Nu ga ik hier eens eventjes met de kettingzaag door de economie en door de overheid heen. Dat concept heeft Elon Musk gekopieerd. Dus zo belangrijk is het al dat zelfs de Verenigde Staten dacht van hé, daar kunnen we wat mee. Ja, interessant. Jack, waar gaan we het zo meteen dan over hebben als we het hebben over Argentinië? Nou, het eerste wat ik super interessant vind aan Argentinië is dat Milei met wat hij voorstelde, dat hij überhaupt gekozen is. Ja, dat is opmerkelijk, hè? Want hij heeft gewoon Ja, gezegd: "Ja, ik ga jullie echt pijn doen." En toch hebben ze hem gekozen. Dat ja. zou hier in Europa niet lukken. Nee, hij heeft beloofd om de bevolking pijn te doen en hij heeft de bevolking tenminste een deel van de bevolking, een groot genoeg deel van de bevolking, heeft hij weten te overtuigen dat het hard nodig is. En de ellende was daar zo groot dat deel van die bevolking dat ja, heeft omarmd. En eigenlijk heeft gezegd van ja, eh, wat die figuren die de afgelopen tientallen jaren hebben gezeten, wat die hebben gedaan, ja, dat is sowieso al een drama. Dus gaan we met Milei. En ik moet zeggen dat als hij gaf ook en hij geeft ook op tv ook uitleg over de economie op een manier die volgens mij een gemiddelde mens ook gewoon goed kan begrijpen. Ja, nou ja, hij is natuurlijk een van de volgenden. Hè. We hebben in Argentinië, als je kijkt naar de laatste 50 jaar, dan is het of protectionisme, daarna vrije markt, dan vervolgens is het weer protectionisme, dan is het weer vrije markt. En iedere keer gaat het mis. En ja, dan de vraag, waarom gaat het mis? Nou, daar gaan we zo meteen ook nog over hebben. Daar heb ik ook nog wel een mening over waarom het iedere keer misgaat. Waarom is het nu anders? Dat wil niet zeggen dat het nu wel lukt, maar waarom is het nu anders? Dat is onder andere dat hij het uitlegt. En dat hij dus eigenlijk ook niet komt uit ja, de generaties die Argentinië al zo lang hebben geleid. Want dat is natuurlijk een van de problemen die Argentinië heeft. Je hebt daar een aantal, nou ja, ik zou bijna zeggen royal families, die het land hebben geleid. En daar komt hij niet uit voort. En hij doet het op een andere manier. En hij heeft daar daadwerkelijk verstand van. Dat is ook weer zo'n punt. Hij is niet neergezet door de elite, maar hij is iemand die gewoon vanuit kennis zegt: ja, dit moet anders. En hij heeft mensen weten te overtuigen van het feit waarom het ook anders moet. Ja, die mensen hadden niet veel overtuiging nodig, want ze konden in een portemonnee al zien dat het anders moest. En ja, goed, daarmee heeft hij die macht gekregen. Het is allemaal niet makkelijk, maar hij heeft wel dingen gedaan waar de rest van de wereld naar kijkt van, oh, dat kan dus ook. En tot nu toe eigenlijk succesvol. Ja, want ik heb wat cijfers opgezocht. Hij is dus eind 2023 heeft hij verkozen. En hij beloofde om de bevolking pijn te doen. Hij heeft ook keihard gesneden. En je maakte net een vergelijking met Musk. Maar die is niet helemaal correct. Want Musk heeft wel in ambtenarenapparaten gesneden. Maar hij heeft ook gewoon in pensioenen gesneden. En in uitkeringen gesneden. En dat zie je in de VS niet gebeuren. Ehm, en inflatie, toen net nadat hij aantrad, de eerste paar maanden heeft dat natuurlijk nog geen invloed, was inflatie 292% op jaarbasis. Moet je, dat is bijna dat je het beroemde verhaal dat je gaat uit eten en dat je een paar gerechten bestelt en dat die gerechten op het moment dat je afrekent alweer duurder zijn geworden tijdens het eten, bij wijze van spreken. Die heeft hij omlaag gebracht. Inmiddels is het omlaag gebracht naar 47%. Ehm, het begrotingstekort heeft hij omgezet in een licht begrotingsoverschot. In de eerste half jaar van 2024 was het diepe recessie. Maar het tweede half jaar volgde herstel. En nu is de verwachting dat de economie, de Argentijnse economie met ongeveer 5,5% zal groeien in dit jaar. En dat is de hoogste groei van Zuid-Amerika sowieso. En ik denk op een paar landen na de hoogste groei in de wereld. Ja, er Dus zijn, ja.
En Er zijn armoede? een paar dingen van belang even Ja, daarin. Hij heeft dus inderdaad voor elkaar gekregen om in ieder geval die inflatie ver terug te krijgen. Er zijn een aantal problemen, er zijn een aantal positieve dingen daarin te vinden. Ehm, als ik terugga naar, en dat wil ik heel eventjes, want dan hebben we dat tenminste even gehad, van waarom gaat het steeds mis in Argentinië? Dan is dat terug te voeren op eigenlijk de kolonisatie van Argentinië. Wat is daar gebeurd? Daar is in feite een elite ontstaan in Argentinië. En die elite, die heeft alles voor het zeggen. Die heeft in feite de overheid overgenomen. Er waren andere koloniën, bijvoorbeeld Canada. En daar was het dus niet zo dat er een elite ontstond. Nou, in Argentinië pertinent wel. En die elite die heeft voor een aantal dingen gezorgd. En een van die dingen is dat ze goed voor zichzelf zorgen. Maar het betekent ook dat er een hele grote groep mensen is die niets hebben. En dat is iets wat we in bijvoorbeeld Canada, als vergelijking, het ook maar een kolonie was, is dat heel anders. En wat er daarnaast gebeurde, is dat die elite in Argentinië waren met name de boeren. Want er waren graslanden, 100 jaar geleden was er een enorme boom in Argentinië. En dat kwam vanwege die graslanden die ze snel konden ontwikkelen. De wereld vroeg om die producten die daaruit voortkwamen. Er waren granen en er waren koeien. En die konden ze leveren. En er kwam juist een globalisatie in de jaren 20, 100 jaar geleden is dat dan. En dat was voor Argentinië fantastisch. Maar wat eigenlijk Argentinië niet deed, en dat deed Canada wel, was een industrialisatie. Het was alleen maar boerenproducten. En die producten die waren in 1929 over en uit. Want er kwam een crisis, globalisatie was over en de economie van Argentinië was weg. En sinds dat moment is Argentinië eigenlijk alleen maar aan een op en neer aan het gaan, maar er is geen industrie. En dat is iets wat fnuikend is voor Argentinië. En dat blijft zo. En als Milei daar niet echt iets aan gaat veranderen, dan zal hij falen. Dus ook Milei weet dit. En hij moet ervoor zorgen dat er echt een industrie komt die meer dan alleen maar uitvoer is van agrarische producten. Een van de andere producten, dan geef ik hem weer aan jou, is dat ze hebben een enorme hoeveelheid aan energie in de bodem zitten. Met name olie. Dat is nog niet ontwikkeld. Nou, dat moet ontwikkeld worden. Dan is natuurlijk al de vraag, hoe ga je dat doen? Ga je daar een overheid op zetten? Dan weet je, als je dat doet in Argentinië, dan gaat het mis. Want de volgende die er komt, want hij wordt ook op een gegeven moment, hè, er komen nieuwe verkiezingen en dan zijn ze hem weer zat. En als dan weer de andere kamp aan de macht komt, dan is de overheid is er weer. Dus dat maakt dat het allemaal een heel groot probleem is. Milei doet het goede, maar ik hoop dat hij de kans krijgt om dat door te zetten, want ja, het overheidsapparaat is in handen van de andere kampen. En hij staat daar wat buiten, maar heeft hij genoeg macht om het voor elkaar te krijgen om ja, die overheid eigenlijk te ontmantelen? Nou, hij is wel flink mee bezig. ja. Ehm, nou, kijk, hoe het de komende 10 jaar gaat ontwikkelen, daar blijft natuurlijk speculeren. En dus je kan eigenlijk niet veel verder doen dan kijken wat er voor het komend jaar verwacht wordt. Om even terug te komen over op die afgelopen 100 jaar die jij net zei. Het is belangrijk om te benadrukken dat Argentinië 100 jaar geleden een van de rijkste landen ter wereld was. En dat op en neer, dat is volgens mij zo ongeveer tot de jaren 70 gegaan. Maar daarna, ik zag toevallig dat die Milei dat noemde in een toespraak, dat armoede, de poverty rate, dus de hoeveelheid mensen in armoede, dat was 5% in 1974 en dat is gestegen naar 50% in eind 2023. Dus in 50 jaar hebben ze het voor elkaar gekregen, die politieke kasten, om 45% van de Argentijnen in de armoede te storten. Milei is aangetreden en die armoede die steeg eerst naar 53% ongeveer. Wat ook logisch is, want die maatregelen waren nu eenmaal pijnlijk. En die is inmiddels per eind 2024 al gedaald naar 38%. Waarmee die effectief 10 miljoen Argentijnen uit de armoede heeft getild. Ehm, en met 5,5% economische groei dit jaar zullen er uiteindelijk nog veel meer miljoenen Argentijnen uit armoede worden getild. Ja, ik las En, dat hij
Op dit moment dat de werknemers zo'n 2% erop vooruit gaan. En dat is iets wat ze al heel lang niet meer hebben gekend. Dus inderdaad, daarmee trek je uiteindelijk wel veel meer mensen uit de absolute armoede waarin ze zitten, inderdaad. Ja, en nog een paar dingen die hij heeft gedaan. Hij heeft een ministerie van deregulering heeft hij, opgezet. En die hadden als taak om eh, twee regels, twee wetten of regels per dag ofwel te vereenvoudigen ofwel gewoon te schrappen. En in het totaal tot eind vorige maand of tot eind, ik weet niet precies, maar in totaal schijnt het dat er 670 van die reguleringen ofwel geschrapt zijn ofwel vereenvoudigd zijn. En om het over die industrie en zo, hij heeft gewoon gezegd, we zijn open voor business. Kom naar Argentinië, investeer in Argentinië. En we zien ook van een aantal, in de grondstofindustrie zien we ook dat een aantal bedrijven, de London Group bijvoorbeeld, die zijn al actief nu in Argentinië. Dus dat gaat allemaal de goede kant op. Het aantal ministeries is trouwens ook gereduceerd van 18 naar 8. En ik zag ook 300 eh, government entities, dus overheidsorganisaties, zijn gewoon ofwel geschrapt ofwel bij elkaar gevoegd. Eh 37.000 ambtenaren eruit gegooid. En dat klinkt hard natuurlijk, 37.000 ambtenaren eruit gegooid, maar je moet natuurlijk altijd bedenken dat als er 37.000 ambtenaren eruit worden gegooid, en die vinden na verloop van tijd werk in de privésector. Alleen dat al op zich is een boost voor de economie. Dus ambtenaren die regeltjes bedenken of regeltjes, naleving van regeltjes of gewoon papier zitten te verschrijven op een of ander kantoor, die nu in de publieke sector productief zijn, voor de economie is dat alleen maar goed. Hoe meer mensen in de Ja. privésector, hoe beter een economie draait. Dus, maar wat mij eigenlijk, Tom, wat mij het meeste, eh, be- ja, hoe moet ik het zeggen, begeesterd is, hij, hij zegt, hij wilde eigenlijk ook van de centrale bank af. Ik weet niet of of dat gaat lukken, maar hij wil eigenlijk dat, dat de rente, dat die niet meer wordt bepaald door een paar mensen in een pak in een zaal, zoals in Frankfurt en in Washington, maar dat gewoon de rente wordt bepaald door de markt. Ehm, maar het feit is dat ehm, als jij gewoon als overheid evenveel geld uitgeeft dan er binnenkomt en je houdt dat jarenlang vol, dan ga je feitelijk richting een goudstandaard. Dan gaat het mogelijk zijn om een goudstandaard in te voeren, zeg maar. Ehm, en daar zit het grote verschil tussen Milei. Dat is ook iets wat mij opvalt. Hij wordt altijd op een hoop gegooid met Trump en met Meloni in Italië, met andere rechtse figuren. Maar het grote verschil zit hem in het feit dat hij er gewoon voor heeft gezorgd dat de overheid evenveel geld uitgeeft als er binnenkomt. Ja. En we hebben nu, en daarom vond ik het nu extra interessant om het over Argentinië te hebben. Eh, Omdat, ja, we hebben die hele heisa van Musk hebben we gezien sinds januari. 2,5 maand of zo. En nu is de begroting voor 2026 is nu voorgesteld. En die zorgt ervoor, en die begroting die leidt ertoe dat het begrotingstekort alleen maar groter wordt. En nu zie je in de markt grote zorgen over die staatsschuld. Je ziet de rente op staatsobligaties stijgen. Je ziet nu in de Wall Street Journal en Bloomberg, overal ehm, zie je de zorgen. Het gaat bijna richting paniek. Over die staatsobligaties. De rente op 30-jarige staatsobligaties is nu boven de 5% gegaan. Dat Mhm. wordt gewoon onhoudbaar op die manier. En daar zit gewoon een groot verschil. Die Milei die doet het totaal anders dan al die andere rechtse leiders die zich met hem identificeren. En weet je, het punt is, Milei die doet het om de economie te redden. En heel veel van die anderen, waaronder Trump, die doen het in feite alleen maar om de rijken
rijker te maken. Juist dat wat mis is gegaan in Argentinië, dat gaan ze nu proberen in de Verenigde Staten. Dat experiment, wat eigenlijk al 100 jaar Ja, misloopt in Argentinië, gaat de Verenigde Staten naartoe. Trump is dat aan het doen wat niet werkte in Argentinië. Die is de elite aan het verrijken, die is de overheid zijn bedrijf aan het maken. En dan zie je, ja, je kan ze niet vergelijken met elkaar. Maar Milei dacht dat Trump een vriend van hem was. En Musk dacht dat Milei een goed voorbeeld voor hem was. Maar als je uitgangspunt al heel anders is, dan is er geen enkele overeenkomst. En er is dus geen overeenkomst, omdat ze gewoon vanuit een heel ander punt zijn begonnen. En dan kan je zeggen dat ze zijn rechts. Ja, wat is links en wat is rechts? Je zou eigenlijk moeten zeggen dat Milei is bijna een communistisch leider, want hij doet het voor het volk. En dat is hij niet, maar hij ja, is daar bezig om die mensen uit ja, armoede te trekken. Ja, dat is een concept wat in Trump zijn ogen belachelijk is. Hè? Dat is een ja, pertinent wat hij niet aan het doen is. Dus in die zin is het heel anders. Ja, je zegt ook heel terecht van, hey, we gaan naar Argentinië, misschien wel naar een goudstandaard. Dat is een van de dingen waar hij mee bezig is. Hè. Argentinië heeft natuurlijk de dollar als munt en hun eigen peso als munt. Hij heeft heel gezegd, we gaan die twee dingen naast elkaar zetten. Want de dollar als munt is niet zo goed gebleken. Want de Amerikaanse ja, economie klopt. die ging beter en de Argentijnse niet. En de Argentinië werd dus steeds duurder. Ja, dat prijs je zelf uit de markt. Dus hij heeft nu een systeem ontwikkeld waarbij dus de munt steeds verder gedevalueerd wordt, de peso. Waarbij die eigenlijk die dollar connectie kwijt wil. Ja, en wat ga je er dan voor terug willen hebben? Dat is mogelijk goud, want dat is een veel beter punt. Maar hij zegt niet, ik wil nu direct van de dollar af, want dat zou het vertrouwen een beetje eruit halen. Maar hij wil wel mogelijk, wat je al zei, naar die goudstandaard. En dat lijkt me wel een heel aardig concept. Het heeft ook zijn gevaren, want dat maakt je niet zo flexibel als je die goudstandaard hebt. Aan de andere kant, ja, zoals Argentinië deed, werkt het niet. Dus misschien is het wel een heel goed idee. Nou, ik heb daar, dan komen we op Zwitserland. We gaan naar de andere kant van de wereld. Wat ik eigenlijk zei is, als jij zorgt dat je altijd als overheid je begrotingstekort rond nul houdt, dan, dan is economie eigenlijk klaar om op een goudstandaard te gaan. Maar in werkelijkheid, dan komen we even op Zwitserland, kan dat gewoon niet. Omdat een goudstandaard moet iedereen moet dan op een goudstandaard gaan. Eh, en dat is ook, kijk, ik heb Zwitserland ook even wat cijfers opgezocht. Ik- Daar heb je gewoon, in Zwitserland is er gewoon nauwelijks inflatie. Inflatie tijdens, in 2021, na COVID, toen het overal uit de klauwen gierde, steeg in Zwitserland inflatie naar 3%. En nu is het inmiddels weer 0%. En ik moet je zeggen, als ik een ritje ga fietsen en op het terrasje waar ik mijn cappuccinootje drink dan, dat cappuccinootje, dat is gewoon nog bijna ongeveer even duur als 5 jaar geleden. Wat gewoon in de rest van de wereld ondenkbaar is. Eh, en Zwitserland heeft ook geen begrotingstekort. Het heeft een staatsschuld van 38%, geen begrotingstekort, ehm, geen inflatie. Economische groei is hoger dan de EU. En dat Zwitserland is eigenlijk ook een land dat al jarenlang rijp is voor een goudstandaard. Alleen, ja, waarom print de Zwitserse centrale bank geld? Omdat anders die Zwitserse frank veel te hoog, veel te hard stijgt ten opzichte van die andere munten. En dan krijg je allerlei ongewenste effecten. We weten nog in 2011 toen de Zwitserse centrale bank in één keer de Zwitserse frank devalueren, omdat het gierde gewoon uit de klauwen. Zwitsers begonnen massaal huizen te kopen net over de grens. De export komt in de problemen. Dus eigenlijk zou je dan, als Milei succesvol is, dan zou je richting Zwitserland gaan. Een land eh, dat geen begrotingstekort, nauwelijks inflatie, goede economische groei. Dus gewoon een stabiel land, maar dan moet je nog steeds ervoor zorgen dat jouw munt niet te duur wordt ten opzichte van andere munten. Anders
ja, krijg je daar gigantisch onder te lijden. Ja, je prijst jezelf uit de markt. Dat hebben we in Nederland natuurlijk ook Ja, gehad met de gulden die te hard werd. De Duitse markt kende dat probleem ook. En dan prijs je jezelf uit de markt. En dan krijg je daardoor dus weer een probleem. Want ja, je munt wordt te populair. En iedereen wil die munt dan wel hebben. En dat schiet dan ook niet op. ja, Ja, als we teruggaan naar Argentinië. Gaat hij succesvol zijn? Nou, je zei al, van, ja, we weten het niet. Maar hij is op dit moment goed bezig. Het zal er echt om hangen of hij succesvol gaat zijn. Kan hij die oude machten genoeg ontmantelen om het voor elkaar te krijgen? Want als bij de volgende verkiezingen het andere kamp, een van die andere kampen, weer aan de macht komt. En ze gaan het weer opbouwen. Want die overheid, die mensen die eruit gestuurd zijn, die zijn er niet uitgestuurd omdat ze slecht werk deden. In de zin van, oh, hè, maar waarom die mensen er zaten was om de elite in het zadel te houden. En ja, dat is dan wel slecht. Dus hij moet dat ontmantelen. Als hem dat lukt, en het lukt hem om bijvoorbeeld in de energieindustrie, om daar echt meerdere partijen te krijgen die in concurrentie met elkaar gaan, in plaats van dat er één grote entiteit komt die alle energie voor Argentinië boven de grond gaat halen, ja, dan is er een kans. In Argentinië is bijna alles een monopolie. Dat komt door die elite. En als dat zo is, dan weet je, dan ben je te dood opgeschreven. En ook buiten de energiesector en de agrarische sector zal er gewerkt moeten worden aan echte concurrentie met echte bedrijven die serieus in concurrentie met elkaar zijn en dus ook op het wereldvlak met elkaar kunnen concurreren. Het feit dat we nu zien dat globalisatie minder wordt, is een slecht nieuws voor Argentinië. Er is één ding wat wel positief is voor Argentinië, dat is namelijk dat China Amerika als handelspartner een beetje loslaat en nu dus in Argentinië gaat bestellen. Onder andere graan, wat er heel veel, een groei van 14 of 18%, even uit mijn hoofd, ik weet niet precies wat het is. ja, Dus je ziet dat daar veel meer omzet gemaakt wordt. Nou, dat helpt Argentinië, maar het maakt ze wel weer kwetsbaar richting China. Want als China zegt, oh, nu stoppen we ook bij jullie, dan hebben ze een probleem. Dus dat maakt je ook weer kwetsbaar. Maar ja, er zijn dus wel een aantal ontwikkelingen in de wereld die eigenlijk de ontwikkeling in Argentinië kunnen beïnvloeden, goed en slecht. En daar zal naar gekeken moeten worden. Maar het feit dat hij na, zeg even, 1,5 jaar zo succesvol is, dat is al echt extreem opmerkelijk. Daar hadden maar weinig mensen verwacht, want de meeste mensen die naar hem keken van buiten Argentinië, die dachten dit is een clown. En hij is verre van een clown gebleken. Hij blijkt een heel goede acteur te zijn, die hier ja, even gewoon geschiedenis schrijft, naar mijn idee. ja. Nou, ik heb toevallig, ik heb wat in voorbereiding op dit gesprek heb ik wat dingen opgezocht. Die zijn een paar cijfers die ik net heb genoemd. Maar ik ging ook even door. Er kwam ook een aantal krantenkoppen en zo tegen uit het eerste half jaar nadat hij werd aangesteld. Ja, daar lusten de honden geen brood van. Terwijl het voor ieder logisch denkend mens, je zou toch denken van, oké, als je echt de maatregelen neemt die nodig zijn, dan weet je dat je de eerste 6 maanden op zijn minst dat je pijn gaat lijden. Eh, maar daar hebben media en linkse politici hebben daar niet zoveel last van, van die intelligentie. Dus die gingen er volop. Maar ja, het is nu de goede kant aan het opgaan. Maar waarom ik het zo interessant vind, is dat ik gewoon denk dat het in ieder land ga je gewoon die kant op. Misschien niet zo extreem als Argentinië, maar wel dat er een moment komt. En dit is het interessant aan de goudstandaard. Er zijn veel discussies over de goudstandaard. Weet je, of je hem moet invoeren of niet. Maar een goudstandaard zal nooit worden ingevoerd door politici die gekozen zijn. Want een goudstandaard, wat een goudstandaard doet, is het voorkomt het zet een rem op politici in hun uitgaven. Het voorkomt dat politici onbeperkt met begrotingstekorten kunnen wegkomen. Want als je begrotingstekort hebt, dan vloeit het goud uit je kluizen vandaan. En dan ga je richting de armoede direct. Dus, uh, dus het zal nooit uit initiatief van een politicus zal er nooit een goudstandaard komen. Maar op het moment dat schulden te veel stijgen, begrotingstekorten te veel stijgen en inflatie
als gevolg van geldprintende centrale banken daarna te veel stijgt, komt er een moment dat mensen gewoon verandering gaan eisen. En dan is het te hopen dat er politici zoals Milei opstaan, die gewoon puur financieel-economisch, puur de boel gaan aanpakken en geen andere soort eh, extreemrechtse figuren of wat dan ook, die gekke dingen gaan doen, maar mensen die gewoon de economie gaan aanpakken. Maar op een gegeven moment moet je weer terug. Op een bepaald moment zal het eh, je zit in zo'n danige visuele cirkel nu, dat je op een bepaald moment gaat ook in Europa, ook in Japan, ook in de VS, gaan mensen eisen dat de boel, dat gewoon weer politici weer gewoon eh, op de uitgaven letten, dat ze weer op een verantwoorde manier financieel-economisch beleid voeren. En dan gaan de mensen bereid zijn om de daarbij behorende pijn op de korte termijn te accepteren. En En als we kijken naar Argentinië, daar was het zo slecht dat het, nou ja, mensen konden bijna niks anders. Kijken we naar bijvoorbeeld een Venezuela, daar was het ook zo slecht, maar daar hebben ze mensen gekozen voor een dictator. Daar is het dus ja, helemaal mislukt. Kijken we nu naar Canada, daar is het dankzij eigenlijk externe factoren, is er wel zo'n persoon aangesteld die verstand van zaken heeft. Maar die wordt nu gedwongen door de omstandigheden om dus die dingen te doen die hij eigenlijk niet wil, namelijk meer geld uitgeven voor defensie. Want dat wordt nu geëist, want ja, dat is nu eenmaal door de externe politieke verhoudingen, wordt hem dat opgelegd. Het feit dat we zien dat bevolkingen er om zullen vragen, ja, helemaal mee eens. Maar ik denk ook dat we zullen zien dat dat altijd maar van tijdelijke aard is. Want daarna zullen er omstandigheden zijn. Of het volk eist meer, of Defensie eist het, omdat er een buitenlandse vijand is. Het is een golfbeweging. En die dat is golfbeweging sowieso. is. Ja, en we zien dus nu het voorbeeld van Argentinië dat het kan werken. We zullen zien wat het in de toekomst brengt. Dat heeft eigenlijk een Trump ertoe gebracht om te doen alsof hij hetzelfde deed. Dat is gewoon onzin gebleken. We zien dus op andere plekken, ja, zien we daar ook bewegingen. Ik hoop dat ze in Rusland bijvoorbeeld, dat ze ook dat gaan zien. Want Rusland is nou typisch het land die, kijk, ze hebben geen goudstandaard, maar ze hadden wel goud. Ja, Maar veel. er is al driekwart van dat goud is al verkocht door Poetin, omdat hij een enorm tekort heeft. En ja, daarmee leeft hij nu eigenlijk op zijn goudvoorraad, maar dat gaat snel verkeerd. Wij hebben geen goudstandaard, ook in Nederland niet, hè, maar we hebben wel goud. En in Ja, die zin is dat natuurlijk ook een stukje van, ja, we zeggen wel, we hebben geen goudstandaard, maar we hebben wel die basis in goud, hebben we nog steeds. Alleen, ja, we zijn nog niet zover dat we zeggen, onze overheid zou eigenlijk niet meer moeten uitgeven dan ze binnenkrijgt. Dat lijkt ja, me een heel gezonde zaak als je dat wel zou doen. Maar we vinden het nog steeds dat het maar kan. En ja, dan heb je gelijk. Ik denk dat daar een beweging gaat komen die op een gegeven moment zegt van ho eens, we gaan nu zoveel geld uitgeven aan de rente op het geld dat we te veel hebben uitgegeven. Dit gaat ten koste van onze eigen economie, van ons eigen welbevinden. Daar moeten we mee stoppen, daar moeten we vanaf. Nederland was heel goed op de weg. En toen kwam 2008. Toen waren we vervolgens weer geprobeerd van, nou, we gaan kijken of we die schuld kunnen verminderen en de overheid. En toen kwam 2020. Nederland probeert het af en toe wel een beetje halfslachtig, maar er zijn er weer externe omstandigheden om dat weer niet te doen. En ja, ik weet niet hoe ver we nu zitten met het tekort. 65% was het heel lang. Maar goed, andere landen als in Italië en Frankrijk zitten boven de 100% tekort. En dan denk ik, ja, dan heeft het ook weinig zin als je binnen de EU zit, dat je het braafste jongetje in de klas wil ja, zijn, want het werkt alleen maar tegen je. Toch? nou, dat is interessant, want ehm, Duitsland bijvoorbeeld had een beleid dat er geen begrotingstekort mocht zijn. Maar die hebben dat eigenlijk gefinancierd door nauwelijks iets aan defensie uit te geven en door gewoon hun infrastructuur volledig te verwaarlozen. En voor een deel geldt dat ook voor Nederland om. Want ja, je kan in normale tijden zou je een percentage van je BBP dat je uitgeeft aan defensie,
kunnen vaststellen, weet je, stel dat het 2,5% is of zo, dat een gewoon eh, normaal percentage is om een goede defensie te hebben. Eh, Infrastructuur heb ik vorige maand nog gelezen dat er zijn 85.000 bruggen in Nederland, die voor een groot deel, viaducten en bruggen, die voor een groot deel verwaarloosd zijn. Eh, dat moet allemaal ingehaald worden. Als dat niet gebeurt, ja, dan wordt het alleen maar erger, dat probleem. Ik heb dat ook trouwens ook gelezen over de waterwegen in Nederland. Dus daar, weet je, het is zo gemakkelijk voor een politicus om gewoon onderhoud eventjes opzij te schuiven. Want ja, je wordt nooit verkozen als je zegt, oh, ik heb heel goed mijn het onderhoud aan onze infrastructuur gedaan de afgelopen 4 jaar. Ja, niemand die gaat jou herverkiezen omdat je dat hebt gedaan, want dat vinden de mensen normaal. Maar het besparen daarop is heel gemakkelijk, omdat je pas vele jaren later daar wat van merkt. Ik ben Ehm, het nu overigens niet echt met je eens dat het hier echt enorm achterstand heeft. Er zijn natuurlijk wel punten van zorg, maar als ik dat vergelijk met bijvoorbeeld een Verenigde Staten, daar oh is ja. geen vergelijk. Dat is echt, daar, als een Amerikaan hier komt, dan zegt hij, jullie hebben geen gaten in de weg. Ja. Dat is voor hun is dat zoiets van, hoe is het mogelijk dat je wegen er zo mooi bij liggen? Dus in die zin denk ik dat Nederland een verkeerd voorbeeld is om te zeggen, we doen het niet goed. Kan altijd beter, maar goed. Nou ja, ik gebruik de Nederland nu eventjes, omdat wij nu eenmaal Nederlanders zijn. Mm, Maar wat ik eigenlijk wil zeggen, in Nederland zie je dat ook al, ondanks dat de mm, infrastructuur over het algemeen nog goed is. Je ziet wel dat bijvoorbeeld aan viaducten, bruggen, waterwegen, dat je ziet daar de effecten van het verwaarlozen van jaarlijks onderhoud en het besparen op die kosten. En defensie is duidelijk. En als we dan even naar Duitsland gaan, die hebben dat echt verwaarloosd, die infrastructuur. En die hebben ook aan defensie hebben ze nog minder uitgegeven dan Nederland. Nu willen ze in één keer naar 5%. Alleen dat verhogen naar 5%, dat zorgt al voor 120, 130 miljard aan jaarlijkse extra kosten. Eh, en Merz wil ook de infrastructuur aanpakken. Wat terecht is. Maar ook dat zorgt voor jaarlijks tientallen miljarden op zijn minst aan extra kosten in Duitsland. Dus dat betekent dat de twee landen die tot nu toe nog eigenlijk de staatsschuld en de begrotingstekort omlaag drukten in de eurozone, die gaan nu ook richting begrotingstekorten. Frankrijk en Italië staat dat op ongeveer 80 miljard per jaar. Alleen defensie, die extra uitgaven. Nou, ga jij in Frankrijk maar eens zeggen, oké, we gaan 80 miljard extra moeten we aan defensie uitgeven om aan die 5% te komen die ze dan nu hebben afgesproken. Je kan daarover discussiëren, over die 5%, maar blijkbaar vinden ze dat nu nodig. Eh, Ga jij maar eens 80 miljard aan de Fransen vertellen, we gaan 80 miljard op dit of dat gaan we besparen. Dan staat het land meteen in de fik. ja. Ja, en Dus dat is hier ook. En, want we geven wel meer uit, maar we zijn allemaal, staan we op de barricades op het moment dat we zeggen, ja, maar ho, we gaan niet aan onze dingetjes zitten knijpen, want wij willen onze welvaart niet verliezen. Maar ja, wil je een overheid die net zoveel binnenkrijgt als die uitgeeft, ja, dan zal er ergens een bezuiniging moeten komen als je 150 miljard meer wil uitgeven. En dat laatste doen we dus niet, want dat is makkelijk. Hè, van, nou, en ja, dat gaat goed totdat het misgaat. En als het misgaat, dan gaat het ook gigantisch mis. En ja, dan, daarna komt een Milei-achtige persoon, ja, die zal het maar allemaal weer moeten oplossen. Ja, maar daar zit dus ook een probleem. Kijk, in Nederland is de staatsschuld 42% of zo, was het de laatste, denk ik, ongeveer, Hmm. van het BBP. Dat is de laagste van Europa ongeveer. Ehm, maar in Duitsland is hij boven de 60. En in de rest van Europa, in Zuid-Europa, nou niet alleen Zuid-Europa, België, Frankrijk, Italië en zo, en Griekenland, is allemaal dik boven de 100. Dat gaat nu alleen maar harder omhoog. Ehm, en ik weet niet of je de laatste nieuws over Japan hebt gezien, trouwens. Maar daar zie je het eigenlijk. Ik vind het grappig dat 10 jaar geleden ongeveer zei iedereen van ja, er is een Japan scenario in Europa zich aan het ontvouwen. Dus lage groei, lage inflatie, Hmm. rente op 0%.
Dus met andere woorden, over staatsschuld en zo hoeven we ons geen zorgen te maken. Nou, nu is in Japan de rente op 30-jarige staatsobligaties is gestegen naar 3%. Nou, op zichzelf klinkt dat helemaal niet raar, maar het is wel, ten eerste, het is van 0% naar 3%. Maar Japan is wel een land met een staatsschuld van 250% van het BBP. Ja, dat kon omdat ze toch niks kosten. Maar nu begint het Nee, eind. maar nu hebben ze dus inflatie, 3,5% inflatie. Die rente op staatsobligaties is aan het stijgen. En ze hebben dus stel dat je effectief richting 3% gaat, dat je moet betalen aan rente over je staatsschuld, met een staatsschuld van 250%. Dat betekent dat gewoon een vijfde van je belastinginkomsten, of meer zelfs, gaat alleen al op aan rente. En dat wordt natuurlijk alleen maar meer. Maar wat je dus ziet, is dat in verschillende landen, dat beleggers hun vertrouwen in staatsobligaties aan het verliezen zijn. Dat fondsen geen zin meer hebben om hun geld uit te lenen aan de overheid. Heel simpel. En gisteren is er toevallig in de VS een veiling geweest van 20-jarige staatsobligaties. En die is bitter tegengevallen en daardoor is de obligatiemarkt een beetje in de stress geschoten gisteren, waardoor de rentes nog meer verhoogd zijn. Dus je ziet eigenlijk in Japan, in de VS, in Groot-Brittannië, in mindere mate nog in Europa, maar dat gaat vanzelf komen met al die extra uitgaven die ze gaan doen. Je ziet gewoon dat het vertrouwen in staatsobligaties aan het dalen is. En ja, dat er eigenlijk nog maar één veilige haven over is, Tom. En jij weet wat dat Ja, is. aandelen. Ja, en goud. En goud, ja. Nou, Maar ik aandelen ook. zie, ja, kijk, ik zie het zo. Kijk, stel dat je bent een pensioenfonds, je belegt 60% in aandelen en 40% in obligaties. Dat was standaard altijd een jaar of 30, 40 lang was dat de mix. Die obligaties die zorgen, dat was de gedachte van oké, als aandelen onderuit gaan, dan hebben we nog die obligaties. Die leveren rente op en die bij een recessie, een beursdaling eh, leveren die koerswinsten op, omdat dan de rentes op staatsobligaties dalen. Eh, ja, en dat is sinds 2021 niet meer. Ik heb daar toevallig net in mijn nieuwsbrief een artikel over geschreven. Het is gewoon sinds 2021 is het doffe ellende met die staatsobligaties. En die fondsen die al die staatsobligaties bezitten, ja, die hebben nu 4 jaar ellende achter de rug daarmee, alleen maar verlies. En ze kijken naar wat die overheden allemaal aan het doen zijn. En die zien dat die overheden alleen maar meer, in plaats van besparen, gaan ze alleen maar meer uitgeven. Ja, het is ook, er wordt al gezegd dat Trump door niemand kan worden tegengehouden, behalve door de obligatiemarkt. En Ja, ik denk dat wel een waarheid kan zijn, want gisteren mislukt, vorige week mislukt. Hè, ze krijgen die obligaties niet meer verkocht, want niemand wil ze hebben. Zeker die Amerikaanse niet. Want waarom zou je Amerikaanse staatsobligaties nog willen hebben? Want je kan die hele Amerikaanse overheid niet vertrouwen. Dus dat geeft inderdaad, dat is wel een bom onder de markt. En ja, op het moment dat die markt in elkaar lazert, die is zo groot, dan hebben we ook in aandelen een probleem. ja. Maar ik denk dat Maar, ja, die aandelenmarkt, daar gaat nu veel heen. Goudaandelen zijn dan helemaal interessant. Dan heb je de ja. ideale combinatie, zou ik bijna willen zeggen. Maar Maar ja, kijk, je moet bedenken vanuit het oogpunt van bijvoorbeeld zo'n pensioenfonds of een levensverzekeraar of weet je, die echte grote fondsen. Die hadden dus altijd 60% 40. En nu moeten ze voor die 40 iets anders verzinnen. Daar gaat het eigenlijk om. Weet je, die proberen een vervanging te vinden voor de veiligheid, de veilige haven die staatsobligaties altijd waren. En dan zullen ze voor een deel in de huizenmarkt stoppen en een deel in private equity misschien, wat eigenlijk ook al lang niet meer zo veilig is dan dat het leek. Uh, maar die grote fondsen, als die gewoon, die hadden 0% in goud tot een paar jaar geleden. Dat is nu langzaam aan het stijgen. Maar als die fondsen gemiddeld van die 40% die ze in obligaties hadden, ze denken, weet je wat, een tiende daarvan laten we dat in goud steken, gemiddeld, dan vloeit er een partij geld van die hele grote obligatiemarkt richting goud. Eh,
Daarbij vergeleken is de boelmarkt van 2001 tot 2011 gaat er een kinderspel zijn als je daarover nadenkt. Ja, Want dat was ja. een periode waarin beleggers juist waarin die grote fondsen geen enkele reden hadden om uit obligaties weg te blijven. Want de Mhm. rente was aan het dalen, dus die obligaties waren veilig, de staatsschulden waren veel lager en die obligaties die deden gewoon die deden precies wat die grote fondsen allemaal wilden. Ja. Ja, dat Eh, is wel aardig. Die vier pijlerstrategie van mij, hè, dat is cash is goud, Absoluut. aandelen, Ja, leningen en vastgoed. Je ziet nu dat die fondsen veel meer naar dat heen gaan. De ABP heeft van de week bekendgemaakt dat ze een 1 miljard gaan stoppen in het middensegment huurwoningen. Nou is het maar 1 miljard, maar het is wel een stap van het ABP. Dan zeggen, ja, wij gaan nu ook vastgoed in. Heel bewust zeggen ja, van, nee, oké, en we doen dat daar. Ik heb er ook over geschreven van de week, want ze nemen bewust het middensegment, want daar is nog geld te verdienen. Want in Nederland, het lage marktdeel, hè, dus de sociale huurwoningen, daar is geen geld te verdienen, dus dat laten ze zitten. Ook dat is allemaal een probleem, want er is wel, de vraag is daar, maar er kan niet gebouwd worden zodanig dat het dan winstgevend is. Dus we blijven hier een woningtekort houden, omdat we de verkeerde woningen aan het ontwikkelen zijn, ja, namelijk het middensegment. Daar is ook vraag, maar dan houden we hebben een enorm probleem in Nederland met vastgoed. En dan gaan we het kleinste deel van het probleem gaan we oplossen. Want daar is nog geld te verdienen. En het grote probleem, ja, daar is ja. geen oplossing voor te vinden. Ik breek Maar, mijn bek niet. maar, Maar, ja, dus dat is een deel. Maar wat eigenlijk, en dit is eigenlijk waarom ik over Argentinië wilde beginnen en eigenlijk wilde eindigen bij al die landen waar je geen enkele beweging ziet richting lagere begrotingstekorten of het onder controle houden van je staatsschuld. Ja, dat gaat allemaal. Het gaat in Japan, het gaat in de VK, het gaat in Europa, het gaat in de VS, allemaal volledig de verkeerde kant op. En in de VS is het natuurlijk het meest opvallend, omdat Trump wel even orde op zaken ging stellen, maar op dat vlak stelt hij geen enkele orde op zaken. Eh, en, en ja, de beweging die je ziet is dat beleggers het vertrouwen in obligaties verliezen. En de obligatiemarkt is gigantisch. En als beleggers het vertrouwen in obligaties verliezen, gaan de rentes omhoog. Als de rentes omhoog gaan, kunnen mensen geen huizen kopen, geen auto's kopen. En dan moet die rente die moet alsnog omlaag. En wie moet er dan instappen om die rentes omlaag te krijgen? De centrale banken. Dat is de enige optie die dan nog overblijft. Die moeten dan gaan printen en die moeten daarmee die staatsobligaties gaan opkopen. En, ja, en dan kom je automatisch, ja, dat is natuurlijk op termijn wat op termijn inflatie voedt. En dus dan kom je automatisch in die visueuze cirkel terecht, waar, waarvan je dan kan zeggen van, oh ja, er komt een moment dat mensen dat het zoveel mensen treft, dat mensen daar genoeg van krijgen. En dan ga je eh, richting het moment dat er bijvoorbeeld politici opstaan, zoals Milei, die zeggen, jongens, het moet totaal anders, die gaat zo niet langer. En dat mensen dan eh, een soort van goudstandaard eisen. En daar zit eh, en dan moet je gaan denken aan, wat is de hoeveelheid papiergeld in omloop? Dus voor de eurozone de hoeveelheid euro's in omloop. Hoeveel goud hebben we in de eurozone? Hebben centrale banken in de eurozone? En wat is de goudprijs dan die nodig is om voldoende dekking te geven aan die hoeveelheid papiergeld in omloop? Nou, daar heeft, ik weet niet, dat rapport zou je ook wel lezen in Gold We Trust van Incrementum. Ja, die hebben dat berekend en die zeggen, als je van de M2 hoeveelheid geld in omloop per eind 2024, stel dat je dat voor de helft wil dekken met goud, ja, dan kom je al op een goudprijs van 29.000 euro. Dat zijn bedragen die, ja, die zien alleen, we nu nog niet zitten met ons nee, 3300 maar euro die het nu ja, is. het feit ligt er gewoon. Ja. Dat is gewoon de hoeveelheid, de M2 hoeveelheid geld in omloop, de hoeveelheid euro's in omloop. M2 is eigenlijk, weet je hebt M0, M1 en M2. Dat is gewoon de hoeveelheid, alles wat spaarders op
spaarrekeningen groter. Weet je, het zijn drie klassificaties. M2 is de meest uitgebreide. Ja. Eh, dat is, als je die 100% wil dekken, is 58, dat is een goudprijs van 58.000 euro, zou dat dan zijn. Maar 100% bedekking, 100% dekking van M2, dat zou een veel te starre toestand met zich meebrengen. Dus er moet ergens, moet daar een, moet daar dan, zou daar in zo'n situatie dan een besluit worden genomen. Kan je het voldoende dekken, zodat het vertrouwen weer terugkomt van mensen? Maar zodanig dat je niet een te star systeem krijgt. Nou, dan zou je kunnen zeggen, oké, 50% van M2, dan kom je op 29.000. Maar dat is dan nog de hoeveelheid geld in omloop per eind 2024. Maar die hoeveelheid geld in omloop is gewoon aan het stijgen. En die gaat Ja. gewoon tot dat moment dat mensen, dat kiezers er genoeg van krijgen, ja, gaat die gewoon alleen maar verder stijgen. Dus Ja, de ja, waar vraag gaat is het wanneer eindigen, beleggers Tom? dat gaan zien. Ja. Ja, waar Hey, gaat het ik wil eindigen? het gesprek gaan afronden. We Ja, hebben in ieder geval als conclusie dat goud interessant is. dat sowieso. Goud zelf zie ik zelf als spaargeld. Goud aandelen zie ik als een interessante Absoluut. belegging. Ik denk dat we dat in ieder geval kunnen stellen. En dan is het natuurlijk uiteraard de vraag welke aandelen wil je dan hebben. Nou, daar heb jij onder andere een rapport van. Daar heb ik een rapport van. Dus daar komen we, die zijn te krijgen in ieder geval, laten we het zo Ja. zeggen. Maar ja, interessant. De enige aandelen die ik op dit moment nog heb zijn goudaandelen en uraniumaandelen. Dus in die zin zit ik er ook zelf met mijn geld in. Ik wou jou hartelijk bedanken. Ik geef jou het laatste het woord. Ja, bovenop dat goud interessant vind ik dat misschien nog minstens net zo belangrijke conclusie. Beleggers zijn het vertrouwen in staatsobligaties aan het verliezen. Dat is zo verschrikkelijk belangrijk. Eh, weet je, want als beleggers het vertrouwen in staatsobligaties verliezen, gaat de rente op die staatsobligaties omhoog. Gaan hypotheekrentes omhoog. Gaan rentes om auto's te lenen en dat soort dingen omhoog. En moet de centrale bank instappen om dat weer omlaag te krijgen. Dus het feit dat beleggers, fondsen het vertrouwen in obligaties aan het verliezen zijn, is een heel belangrijke ontwikkeling. En dat zorgt er ook voor natuurlijk dat we extra positief kunnen zijn over goud. Maar het is echt heel erg belangrijk. Ja, nou, met die boodschap stoppen we het gesprek. Hey, dankjewel deze Oké, week weer. Tom. Volgende week gaan we wat mij betreft weer doen. En dan misschien dat we een ander land erbij kunnen pakken om eens te beginnen. Want uiteindelijk komen we in Zwitserland, komen we in de Verenigde Staten, komen we in Canada. Dus we Ja. komen wel overal. Maar het was in mijn ogen een heel interessant gesprek. Dankjewel en tot volgende week. Oké, tot volgende week, Tom. Houdoe.